De Goudse Schouwburg ingedoken vorige week en heb een uur lang gespeeld voor helemaal niemand. Lege Schouwburg dus. Ja, lege Schouwburg. En ga je het nog een keer doen? Never nooit. Nee, ik heb het ook aangehaald. Volgens mij dat zei koning Willem-Alexander, die zei het vorige week over die Koningsdag. Ja. Dat het was, dat was erin om nooit te vergeten, maar ook om nooit... Ja, ik snap te herhalen. Dat laat je graag bij aan. Ja. Eigenlijk, ja. Nee, maar dat is natuurlijk helemaal niks. Nee. Als je een grap maakt, ja, dat heeft iedereen wel eens meegemaakt. En er wordt gewoon helemaal niet op gereageerd. Maak het dagelijks mee. Ja. Ja. Ik weet hoe het is. En dat dan anderhalf uur lang. Ja, dat lijkt me wel vrij pijnlijk. En dat dan anderhalf uur lang. Dus je weet ook niet hoe het overkomt. Maar ik kreeg gelukkig hele leuke reacties erop. Dank daarvoor. Ook van mensen die eventueel hebben gekeken. Want dat was... Nog een, heb je nog enig idee of het leuk is dat je dat te doen. Ja. En nu heb je weer publiek. Ja. Wij zijn er voor je. Ja. En je gaat ons laten lachen, denk ik. Ja. Daar ga ik zomaar vanuit. Ja. Soms is... is dit het publiek? Er is één iemand weggelopen. Ja, sorry. Er is weggelopen. Ja. Kan er niet meer koffie halen. Oh, daar is ze weer. Vind je het niet leuk, Lisanne? Oh. Ja. Zal ik gewoon maar beginnen dan? Ik doe alsof er niemand is. Dat ben ik inmiddels toch gewend. Ja, maar goed. Je mag dus invallen voor Tim Klein. Die zit op dit moment in Zeeland. Dat weten veel mensen misschien niet. Tim Klein zit in Zeeland. Zo rock'n'roll is Radio Veronica dus tegenwoordig. Vroeger verliet een DJ zwalkend het schip voor een dik verdiende vakantie op Ibiza met een champagnefles in elke hand en twee hoeren aan elke vinger. Nu zit er middag DJ een midweekje in Zeeland buienradar te checken. Ja, zo snel kan het gaan in coronatijd. Maar goed, dat fijn dat je bent, Martijn. Het is altijd even wennen natuurlijk om iemand anders een programma over te nemen voor een korte periode. Maar wat moet het heerlijk zijn voor een DJ om in te vallen in een goed lopend radioprogramma. Het is daarom ook echt balen voor jou dat jij moet invallen bij Tim Klein. Ja, dat is heel wat makkelijker kunnen hebben. Maar goed, wat voor week. We hebben een weekend achter de rug waarin we konden genieten van de nieuwe versoepelingen. Eindelijk geen avondklok meer. Ja. En de terrassen waren open. Ik heb deze column bijvoorbeeld ook geschreven op een terras. Kun je het je voorstellen? Dat was toch gewoon een half jaar onmogelijk. Maar nu is deze column geschreven op een terras. Wow. Ik herhaal het nogmaals. Deze column is geschreven op een terras. Ja. Deze column is geschreven op een terras. Ik herhaal het nog maar een keer, want dat is ook het enige dat ik nog kan lezen. Van de rest is de inkt uitgelopen. Werkelijk geen idee wat er staat. Maar deze column is geschreven op een... Ook het woord terras is inmiddels uitgelopen. Eigenlijk loopt het... Maar het valt ook echt soms niet mee om nog een beetje zin in het leven te hebben. Hebben we eindelijk een keer versoepelingen waar we wat aan hebben? Is het tyfus weer? Welke naaibal zadelt ons hier de hele tijd mee op? Hè? Als er een god bestaat, denk ik wel eens... dan zit hij thuis de Sims te spelen met ons... en kijkt hij hoe wij proberen te dealen met alle ellende die over ons uitstort. Ik wacht nog steeds op een moment dat ik wakker word in een huis zonder ramen en deuren... of in een zwembad zonder trapjes. Zo worden behandeld als Sims. Want tot nu toe waren het allemaal versoepelingen waarvan de meeste mensen dachten... Dus... Wat moeten wij daarmee? Want op een gegeven moment mochten bijvoorbeeld de BSO's weer open. De buitenschoolse opvang. Ja, daar heb ik dus net zo weinig boodschap aan... als dat de sportscholen weer open zouden mogen. Sterker nog, waarschijnlijk nog meer. Want als ik langs een buitenschoolse opvang loop en ik kijk naar binnen... dan denk ik eigenlijk altijd wel... dan zie ik daar speelgoed staan waarvan ik denk... hé, maar daar zou ik mijn middagje prima mee kunnen vermaken. Een plastic hijskraantje waar je zelf op kan zitten. Fantastisch. Ik ben 31, maar dat lijkt me geweldig. Ik kan niet ontkennen dat er in die hele lockdown wel eens een punt is geweest... dat ik heb gedacht, ik verveel me zo de tering. Is die BSO eigenlijk open? Ik heb dat hele Netflix ook wel gezien. Ik heb zin om op dat hijskraantje te gaan. En ik kon nergens in de voorwaarden vinden... dat die hele opvang aan een bepaalde leeftijd vastvalt. Dus ik daarheen, topmiddag gehad. Maar na hooguit 5 minuten lekker hijsen... kwam er zo'n rotjag op me af van een jaar of 3 of zoiets. Ik kan wel op de hijs gaan. Dus ik zeg, oké, luister Luc, allereerst praat normaal. Lullen we niet tegen elkaar in de bouw. En bovendien... jij mag niet op een hijskraan, je bent 3. Dan moet je allerlei ingewikkelde dingen kunnen uitrekenen... hoeveel massa je kunt hijsen, wat je maximale werklastfactor is. Ja, wat sta je nou dom te kijken, joh. Oh, en trouwens, heb je ooit een kraammachinist gezien... met 1 afgeplakt oog? 3 jaar en nu al bijziend. Koekoek, als ik jou was, zou ik mezelf pesten. Zo erg is het. Zo, en nu heel snel terug naar de pokkenhoek. Gek, want ik heb hier een stuk plastic die verplaatst moet worden. Nou, hij meteen huilend naar de leidster. Leidster op mij af met meteen... Ja, wie ben jij en wat doe je hier? Ik zei, oké, ik ga al. Maar er niet raar op kijken als zo ineens die hijskraan omlazert hier. Omdat schele Luc erop zit met die sticker op zijn kanus. Dan niet gaan staan janken. Want ik heb geprobeerd je hier te sensibiliseren. Als die hijskraan straks omvalt, mij niet bellen. Alfa aan de Rijn, dat is alles wat ik zeg. Maar eindelijk waren de terrassen weer open. En ik heb er ondanks dit weer al volop gebruik van gemaakt. Ik heb zelfs op terrassen gezeten waarvan ik dacht... Nou, we rekken hier het begrip terras wel een beetje op met z'n allen. Het is gewoon een aanbouw. Namelijk helemaal overkapt met glas. En heaters eronder en van alles en nog wat. Ik zat op sommige plekken meer binnen... dan
dan dat ik thuis zou zitten. Zo erg was het. Op een gegeven moment wilde ik ergens op een terras, maar dat zat vol. En toen zei de eigenaar, oh joh, kom maar, ik heb hier binnen nog een overdekt terras. Dus ik zeg, hé, maar dan zit ik gewoon hier binnen. Nee hoor, zei hij, het is allemaal terras. Dus ik zeg, hé, maar er staan vier muren om ons heen. En er zit een dak op het pand. Ja, zegt hij, maar in 1843 stond het pand er nog niet. Als je toen hier ging zitten, zat je in de open lucht. Ja, dat zeg ik. Ja, nou, dat heeft men dus in 1844 laten overkappen. Dus nu is het een overkapt terras. Dus ik vraag, goh, kan de overkapping misschien ook open dan, Ober? Ja hoor, zegt hij, ik kan in principe alle muurtjes eruit tikken met een goede sloophamer. Behalve die draagmuur, die laat ik meestal staan in verband met de bovenburen. Dus ja hoor, kan allemaal open. Kan wel zijn dat je dan wat stukjes gruis uit je salade niet zwaar moet vissen. Maar het kan in principe gewoon open. En geef ze zo ongelijk, ik snap het helemaal. Al die maanden dicht en dan nu dit. Dus hoe het weer ook wordt, ik ga er zitten. En ik weet één ding zeker, mijn volgende column wordt geschreven op een terras. Tot volgende week. Dankjewel Martijn. Ja, tot volgende week. En tot volgende week inderdaad als Tim weer is opgedroogd. Ja. Ja, dat moet je maar afwachten. Ja, afwachten. Maar dank voor deze week. Doei. Martijn Cardon was dat. Wreck-and-Bone Man hoor je nu.